De Kattenmeppers tegen de Wijdbroeken op vrijdagavond in Helmond. Met Helmond Sport als koploper. En Volendam, dat slechts de helft van het aantal punten van Helmond pakte en 13e staat. Ja, Helmond wint niet zo vaak van Volendam. Van de laatste 11 onderlinge ontmoetingen wonnen ze er geen één. En van de laatste 17 maar eentje. Goliar, ja, zo'n fijne voetballer is dat. Geeft deze met de buitenkant aan. Malahi, die doet het zelf. En dan een rebound, rebound en de doelpunt. Nou, dat is dan wel fijn voor Malahi. Dit is lekker gegeven hoor, door Goliar. In eerste instantie niet heel goed afgerond door Malahi, maar daarna is de hoek toch best lastig. De koploper op voorsprong. Van een Mouyamba. Veerman geeft mee aan Ulcik. Muur is voor de goal. Ja, dat is prima gespeeld door Ulcik. 1-1 via Robert Muren. Daar hebben ze natuurlijk de kwaliteiten voor bij Volendam. Om van één zo'n moment gebruik te maken. Net als Goya, ook dit balletje met buitenkant links. Mooi gegeven door Ulcik. Muren die zijn 99ste voor Volendam maakt. Corner Helmond, weggehaald door Muren. Dizdarević naar Malahi. Oeh, een zwaai in die bal. En Lauwers die daar voldoende problemen mee heeft. Ook omdat die bal tussen twee Volendam-spelers doorkomt. Goliar, ja, weer met de buitenkant. Dan heeft het vanaf nu de Zwitserse Caresma. Hier is een schietkans en dat is best aardig geschoten. Ulcik. Binnendoor. Ulcik. Nog altijd. Bilal Ulcik. En dan Jacobs. Ja, die staat buitenspel, dus gaat dit niet door. Deze goal van Veerman. Dat moet dan in eerste instantie van Jacobs zijn geweest als Ulcik hier de bal geeft. Maar daar kun je over twijfelen. Omdat Pacionik die bal niet bewust speelt, is het dan geen buitenspel als hij hem aanraakt. Dus veel discussie. Malahi probeert allebei bij die bal te komen. Lukt eigenlijk allebei niet, maar nu gaat Leliendal er vandoor. Veerman naar Ulcik. Is er langs Ulcik in de korte hoek. Probeert hij Van der Steen te verrassen. De eerste corner na rust is voor Volendam. En die is goed en wordt van de lijn gehaald. Door Goliar. Daar staat Goliar precies op de goede plek voor Helmond. Absalem naar Goliar. Mooi gegeven. Daar is Daniels. Goeie sliding van Curiel. Geen overtreding op Goliar, zegt Bos. En dan Schultz. Die inlevert. Plat. En Veerman. Nu blijft de vlag naar beneden. En is Veerman 1-1 met Van der Steen. En maakt hij dat af. Staat Volendam op voorsprong. De paas van Plat. Het is op het randje hoor, dit van Veerman. Die het wel goed afmaakt. En daarmee zijn vijfde van het seizoen maakt. En heeft dat superspitse duo nu allebei gescoord. Het is goed van Absalem. Van Hoven. Veerman in de achtervolging. Je moet het afleggen tegen Van Hoven. Houdt ook een beetje in Veerman. En dan is dit toch een aardige mogelijkheid voor Helmond Sport. Heeft
thuisclub. Alleen niet zo heel veel bezetting daar in de doelmond. Curiel richting Veerman. Die verlengt. Daar komt nog de kans aan voor de Haan. Die in duel met Pacionik die bal nog op doel krijgt. Malai. Stift hem erin en daar is Goliar. Met de eerste echte kans voor Helmond Marus. Komt hij hem recht op Lauwers af. Muren. Veerman. Ah, mooi meegegeven, Muren. Prikt hem net naast. Dit zijn echt de momentjes waar Volendam op bloedt, zo in die omschakeling. Absalem. Beetje op goed geluk, maar waarom niet? Hij krijgt de bal terug via Van der Hurk. Ziet uit de draai, oh, knap geschoten. En de rebound voor Absalem, gemist. Nog een keer gemist. En daar. Zit hij erin? Goliar. Nadat Lauwers, de keeper van Volendam, er alles aan doet om Helmond van score af te houden. Maar na 4-5 keer proberen is het die kleine stylist die hem binnenprikt. Hier is Ulcik. Controle is goed. Curiel. Dit is goed. Jacobs kiest voor de voorzet. En dan is Muren boos op hem. Maar het doel was al bijna leeg omdat Van der Steen wegstapte. Ulcik. Achter zijn standbeen langs, ja, dan is hij de bal kwijt. Hier gaat Van der Hurk. Van der Hurk en Lauwers. Bilal Ulcik. Goed richting het doel gedraaid. Oh, die gaat erin. Wat doet Van der Steen daar nou? Afgelopen maandag pakte Helmond de volle buiten in blessuretijd. Nu lijkt dat ten deel te vallen aan Volendam. Ja, het is Van Hoven, die komt niet Muren. Het is afgelopen in Helmond. Dat voor het eerst verliest. Na een heel knullig moment in de slotfase. Waarbij Van Hoven de bal op zijn hoofd krijgt. En Van der Steen die op een vreemde manier uit het doel wil houden, dat mislukt. En dus wint Volendam met 3-2.